Planet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben vandaag met meneer Atencio in de studio. Eigenlijk rijmt het een beetje, hè, meneer Atencio in de studio. Dus, maar goed, meneer Atencio, hoe gaat het met u? Onze ouders of grootouders hebben ons altijd gezegd, je mag niet klagen. Je mag wel praten. Ja, maar in feite zijn we niet goed begonnen. Ik wil iedereen eerst groeten. Maar voor de groeten wil ik de Almachtige eerst dank zeggen. Ja, voor de kracht, de wijsheid. Ja, en ons toch gezond kunnen houden. Aan de andere kant ook dank aan Kulturo TV, die de ruimte altijd geeft voor de daadwerkelijke democraten. Ja toch? En aan de andere kant doe ik ook de groeten aan onze Surinaamse broeders en zusters, overal waar we ook mogen zijn. Ja toch? Maar bij mij gaat het dan, in feite moeten we niet klagen. Ja, we moeten juist naar waarheid, zaken naar voren schuiven, maar klagen niet. Want if je lissie, of if je ziekie of zo, je kan klagen. Ja toch? Maar tot nu toe ben ik toch wel gezond. Ja, ik probeer bij te staan waar ik kan. Heb altijd een open oor voor iedereen. Vooral als voorzitter van de Algemene Belangenorganisatie Suriname en even ook als politicus. Yes. Meneer Atencio, als we even kijken, er is een hele evaluatie gedaan dat de inflatie van 60% naar 11 is gegaan. Maar voelt u dat daadwerkelijk? Kijk, mooie woorden, toch? Zijn soms leuk, zijn soms mooi, deftige woorden. Ja, en men zegt een goed verstand heeft nooit veel nodig.
Je hebt toch even de vraag gedaan, zodat als ik het voel. Als we in het zouden voelen, Migado, zouden we dan nog steeds in disciplinarie blijven? Nou toch? Het zijn slechts woorden, het zijn slechts politieke modus operandi, als ik het zo mag noemen. Maar je kan ze gewoon duidelijk zeggen dat je dan al deze woorden gewoon in je laarzen moet lappen. Ja toch? Wat regering in, regering uit. Regering kom, regering goes. Altijd hebben ze mooie woorden vooral vlak voor de verkiezing. Ja toch? Maar in de tijd. Ik wist van de man ben ik hypocriete. Ik wist van de man blijft gangster. Ja, we moeten niet vergeten dat er archiefbeelden zijn. En archiefbeelden liggen niet toch? En plotseling, een paar maanden. En het is altijd zo, ja. Een paar maanden of een jaar voor de verkiezing. Je ziet dat money is strooien, plotseling money de, dat inflatie go, moro lagi of sang. Dus in feite eigenlijk waar wij eigenlijk moeten focussen meer zijn de noden, het fundament van een burger zelf. Want de burger heeft zelf, om eerlijk te zeggen hoor, de man heeft echt geloof in de politiek. Omdat ze politici daar zien die mooie praatjes hebben, maar op een gegeven moment, ze spelen heilige fariseërs wanneer ze daar worden gezet. De man patroon die brief zien. Ja. Maar van hem het die brief zien, is het eigenlijk dat ze zoveel macht hebben of wat asane bigi eigenlijk? Kijk, asane bigi na karakter, je intentie. Ja toch? En moslims zou zeggen jouw iman. Ja toch, het is jouw intentie. Het is jouw karakter. Ik kan soms een heilig gezicht zetten, maar mijn handel en wandel ade op 0,0. Ja toch, ik mag de grootste dominee zijn, of de imam, of whatever, maar mijn achtergrond ablaka. Tak alis refitu elong wegim. Afas paweli. Ja toch, dus daar ligt het eigenlijk, dat ligt eigenlijk in het karakter van een mens. Intentie, sabi toch, hoogwaan, ja, eeuwig demande. Kijk, je hebt twee soorten mensen, hè. Je hebt hypocrieten en narcisten. En in de meeste gevallen spelen deze twee aspecten. Dat zij dan, wanneer ze de macht krijgen, dat ze macht tonen. Probeer, daar ligt het. Ja, toch dus maar, het volk heeft verkozen. In feite moeten we dan leren om af te stappen van deze kolonisatie, handelingen of gedachten. Want we moeten eerlijk zijn. Ay milobamang, ay ejersmi, ay namikodremang. Sabi to Japanese botak pansani. Ay Hindustani botak ya baywa. Sabi to of nana of sang. Niet, het moet niet zo zijn. Dus daar ligt het hoor. Dat is mijn mening. Tijdens de inauguratie van deze regering heeft deze regering eigenlijk een fout gemaakt. Een hele grote fout. fout, Ja. ja, als ik mag interpreteren. Ja, een heel grote fout. En daarvoor had ik als Gooise DNA-kandidaat ook gewaarschuwd. Ja, toch? Het staat duidelijk in de grondwet van de Republiek Suriname dat wanneer je een eed aflegt als ambt, dat je geen giften mag ontvangen. Van wie dan ook. In welke vorm dan ook. Ja, en wij hebben het niet gemaakt. Wij hebben het geciteerd. Ja, toch, wetten worden door ons niet gemaakt. Tenminste, ik zit nog lang niet in de DNA, want in de DNA worden er wetten gemaakt. Ja, toch? En het staat duidelijk geschreven dat men geen giften mag ontvangen. Wat was gebeurd in de inauguratie? Wie heeft wat genomen van wie? Ja, toch? Dat is de eerste fout, de grootste fout en de eerste fout die deze regering heeft gemaakt. Waar zij in feite ziet dat de inauguratie opgedonderd diende te worden. Waarom ik dat zeg? Omdat deze regering bestond uit 4 partijen. Ik zeg bestond omdat de ene is wegvertrokken. Ja, toch, met name de NPS. De PL is nog steeds gebleven. ABOP is nog steeds gebleven. Over de ABOP is ook die want de vicepresident heeft ook ontvangen. Ja, toch? En ze hebben de gouden medaille ontvangen. Van wie?
van een crimineel. En niemand moet bekomen zeggen dat hij geen crimineel is. Waar is hij nu dan? Is hij niet opgesloten in Brazilië? Hij werd toch al lang gezocht door autoriteiten van Suriname als buitenland. Dus, dat wil zeggen dat je het hebt afgelegd als ambt en dat je valt onder de categorie staatsbeschuldiging. Ja toch, dus deze mensen moesten al lang, ze moesten gekortwiek zijn geweest, sedert de inauguratie, want dat mag niet. Ten tweede, je hebt het van een crimineel genomen. Wel het dan duidelijk is gebleken van dat je niet in staat bent om criminaliteit te bestrijden. Je beschermt juist de crimineel. En daarom is de criminaliteitenlijst naar boven gestegen. Toch? Daarom zeggen ze van ja, de criminaliteit is nu dan laag, want we hebben politieauto's gekocht. Maar politieauto's hebben geen benzine. Zelfs de politie zelf. Vele van hun stappen in het criminele circuit. En dat moet gewoon gezegd worden, want we lezen nieuws toch? We argen nieuws. Ja toch, om mensen dat die, om mensen koten die betrokken in drugs naar wapen, dus wat zijn dat die. Maar dat heeft al gewezen toch, if een regering, hij beschermt crimineel. Dat wil zeggen in het wetboek van strafrecht, dat je een strafbare feit hebt begaan. Dus, zowel dit toe, zowel de hele regering, moest het samenleving moeten aanklagen bij OAS in feite. Ja toch? Laten we eerlijk zijn, laten ze gaan kijken in het wetboek van strafrecht. Nou precies zo toen de man bij actie vice-president. Nou precies zo die de man bij suku bordo. Als er massa die de man bij daar toch. Suma jompo die suma. Ja, ik geloof het niet dat hij vuurwapen gevaarlijk is. Come on. Je wist het. Wij weten het. En dat is de grootste fout. Niet die 200 dagen hoor. Nee, niet die 200 dagen die ze hebben beloofd. Niet de liggende tunnel. Ja? Niks. Daar is de grootste fout. En daar moesten we al hadden gezien. En ik had geattendeerd. Maar de man betekent gewoon van, ach. You were just een gewezen DNA-kandidaat. Je bent niet gekozen. En dit zijn de consequenties toch? Een goed verstand heeft niet veel nodig. En het gaat niet om hoge bagage intellectueel te zijn. Daar zeg ik weer toch. Het gaat om de intentie. De karakter. Want burki no kan trauma asi. A burki gedrag is eigenlijk wat burko zo is dan. Maar no trauma asi. Ja toch? En we hebben, sorry dat ik het moet zeggen hoor. We hebben ezels daar gezet. Ezels die alleen dachten voor hun belangen. Frans en Fermi zou er ook niet zijn. Dat is ook niet de eerste fout. Eerste fout is de aanname van de gouden medailles. Wat niet mocht in de grondwet van de Republiek Suriname is het dan afgekeurd en strengste verboden. 2. In het wetboek van strafrecht hebben ze de criminelen dan beschermd. Ja toch? Daar moest je ook eruit. Ik kan taxa niet. En zie nu. Je kan ze duidelijk ook beschrijven als criminelen toch? Als je een crimineel beschermt meegaan. Om mijn cocaïne, om mijn drugs story tapu. Unere next. Maar het was al te voorspellen. If je take medaille, go to voor drugshandelaren, moordenaars. You know de instaat. Ik kies aan macht, ja. Dan ga je maar zeggen democratisch. Het is in feite niet democratisch, want een president en een vicepresident, nog een minister, wordt niet gekozen door het volk. En de meeste DNA-leden daar zijn ook niet gekozen door het volk. Nou, werd dan zo dat ze zijn voorgeschoven. If je bij de nummer 3, nummer 4, if atraman patroon minister, of apotheek wat trappos, daar word je voorgeschoven. That's it. Dat is politiek Suriname, is oud-politiek Suriname is altijd genoeg. En hoe staat het met politicus die we nu hebben, die een bepaald achtergrond hebben? Bijvoorbeeld een achtergrond van criminaliteit. Bepaalde hebben zo'n achtergrond ze eigenlijk niet passen binnen het DNA. Dat is een heel mooie vraag. En rechtvaardig ook vind ik, want als gewezen DNA-kandidaat werd ik voorgesteld dat indien, ik geef een voorbeeld, is niet een voorbeeld hoor, want zo is het. Ze hebben mij voorgesteld indien ik dan in de politiek wil meedoen, ja,
Dan als ik een bedrijf heb, dan moet ik het afstaan in een ander naam. Misschien mijn kind, misschien een familielid of een liefhebber. Ja. En ten tweede, als ik een vonnisopname heb, dan mocht ik niet meedoen in de politiek. Dus dat wil zeggen dat die wet het was. Ja toch, die wet is er. Maar je ziet wel dat gelijkheidsbeginsel niet geldt voor een ieder. Ja toch? Minobem op een bedrijf, no zo min potet op een trasmaning, maar er zijn parlementariërs, politici, ja, die bedrijven hebben in het parlement. Terwijl het duidelijk staat geschreven dat je geen neveninkomsten mag hebben indien je wilt meedingen in de politiek. Ja toch? De vicepresident. Wie beheert de meeste goudconcessies? Vicepresident toch? We moeten eerlijk zijn met elkaar. Ja toch? Dat mag men me kwalijk nemen, maar kritaki na krilibi. Ja toch? Er zijn politici, ministers, die visboten hebben. Kuluku minister Alvivino. Er zijn ook politici die aandeelhouder zijn van casino's. Mag het? Het mag niet voor de ander, maar het mag wel voor de gevestigde orde. Ja toch? En ik wil direct gebruik ervan maken. Daarom hebben ze de BTW vrijgesteld voor deze categorieën. Maar niet voor de pompbedienden, niet voor u, niet voor mij, niet voor de interieurverzorgsters of verzorger. Ja? Omdat zij één aandeelhouder zijn van casino's van BTW. Casino's hebben vrijstelling gekregen toch? Zijn we vergeten. Goudconcessies hebben vrijstelling gekregen toch? Wat houtconcessies. Wie beheert die grote houtconcessies? Zijn politici. We moeten eerlijk zijn met elkaar hoor. En zo heb je het ook andere categorieën casino's. Ja toch, visserij. De visserij heeft ook vrijstelling gekregen. Dan kunnen ze met hun leiderkiels komen praten van ja, ze betalen ook al belasting. Iedereen betaalt belasting. U betaalt ook belasting, want de BTW wordt weggehaald als je in de winkel gaat. Ik hoor dat parlementariër iets zeggen en zij hebben toegestemd hoor. Een parlementariër van de PL. En ik heb hem toen gevraagd. Hij heeft gezegd van ja, hoe vinden het goed? Ik heb gezegd, het gaat voor jou komen. Je gaat zelf zien dat het voor jou gaat komen. En je gaat lelijk op je mond vallen. Ja toch? Want waarom zeg ik dat het niet door de beugel kan? Als je de BTW inzet, moet je de government weghalen toch? Ja toch? Nou precies, like van Santoki betaki. Laat me niet zeggen Santoki hoor, want dadelijk hier het takje om media persoonlijk. Maar hij heeft het gezegd. Ja, tijdens de politieke propaganda. De regering zou geven, niet het volk. Ja toch? Toen hij de macht kreeg, heeft hij het dan geïmplementeerd. Ja toch, de BTW en zo, en government is niet meer gehaald. Dus, dan vraag je jezelf af, waar ga je naartoe? Is het geldig voor iedereen? Ja toch, nalik van Debra na betakito. Wet en recht geldt voor Jan en Chan en allemaal. Maar gelijkheidsbeginsel geldt niet voor ieder. Hoe mag men komen odo? Maar kritaki na krilibi. Het geldt niet voor ieder. Meneer Atencio, natuurlijk, hoe staat het met de Indiaanse broeders en zusters op Rijsdijk die te maken hadden met, ik denk, drinkwater? Ze kregen geen drinkwater. Oh ja, u praat over de Palissadeweg, Ja. Bernarddorp, waar ik recent nog een vergadering daar heb gehouden. Ja, en goed dat je het heeft gevraagd, want alvorens ik naar die brief inga, toch? Dan, u had het over het goed drinkwater. En zo frappant, hè? Zo mooi. Want natuurlijke hulpbronnen wordt beheerd door ABAP. SWM EBS wordt beheerd door de ABAP. En dat zij nu gelden. De president geldt ook. Ik hoor de parlementariër ook zeggen, dankzij een parlementariër van de PL heeft komen wij nu goed drinkwater. Of gaat nu drinkwater krijgen. Ik ben een komwijner. Die probleem.
Zit al decennia, waarom nu dan? Maar u heeft het over die mensen van Palisadeweg met de naam Palisade 2. En laat ik u één ding zeggen. Wanneer ik praat, ben ik niet degene die men kan zeggen, de klok horologe de wie de people aan. De people ligt altijd in mijn hand. Wanneer zij geen water kunnen betalen, want ze kopen water om hun dure tanks te vullen, toch? En tegen man om een pai, dan gaat er water aan mij gebruiken. Ik heb een fotoshoot gemaakt. Ja, iedereen mag het zien. Gaat er water aan. Wanneer het niet regent, gaat er water aan. Waar recent nog een bewoner een operatie moest doen door het gebruiken van deze vies en vuil water. Maar ze kunnen niet anders. En u heeft het over de inheemse. En ze zijn namelijk de inheemse van de trio-stam. Ja, die afkomstig zijn van Kwamalasimutu en Tipu en anderen. Ze zijn ook in de stad gekomen omdat er geen ontwikkeling daar is. Dus dan zijn ze dan een betere toekomst komen zoeken hier in de stad voor hun en hun kinderen, voor hun cruise. Precies zo net als de Maronnen nu doen. Ja toch? Ik ben een half inheems, half Javaan. Dus ik kan erover praten. En de Maronnen, die zijn ook vanuit het binnenland gekomen om een stukje grond hier te krijgen. Om een beter bestaan hier te krijgen. Om hunzelf te ontwikkelen qua scholing. Snapt u? En hetzelfde ook met de inheemse. Welk ik recent een meeting met hun had. En als het gaat om goed drinkwater, moet hij geren. De regering liegt. Dat alleen schrijf je toe. En longweg die ding van die liso. Want dit is de toestand. En Palisadeweg is toch geen binnenland? Maar hoe zijn Surinamers? Al waren ze op Kwamalasimutu mee God. Al waren ze op Tipu. Het zijn Surinamers. Zij hebben het recht op. Dus in feite heeft men gelogen. Dat niet elk project of elk regio goed drinkwater bevat. Snapt u? Dus als het gaat om goed drinkwater, sorry Jeremy Brada, mensen, kijkers, luisteraars. Meneer Attention is niet degene die men kan zeggen heeft de klok horen luiden. Dit is de klepel in mijn hand. We praten met bewijsmaterialen. Ja? We praten conform feiten. En er is een oplossing toch? Want men zegt je kan geen problematieken aankaarten en geen oplossing hebben. Is simpel. De ABOP is aan de macht, de regering is nog steeds aan de macht. Go pot alleen drape want a hoef passie aba waterleiding kebal. Harapi gomidema osoto. Na money meki. Ja toch, waarom? Is het omdat het inheemse zijn? Is het omdat daar niet geasfalteerd is? Als daar niet geasfalteerd is, dan wordt hij die owie. Go asfalteer drape want ibe klets na nga asfalt to. Ina ma asfalt me kwa broki abra. Go na Palisadeweg met de mandoro drape. Dat de manewa kay na modderpool. Wat is zo moeilijk? Waarom moet het alleen maar waar politici wonen? Waarom moet er alleen maar waar er rijke lieden wonen? Maar het moet ook hier kunnen toch? En het mooiste van de grap. We praten over drinkwater, ga ik ook direct gebruik ervan maken. Kijk, ik heb foto's gemaakt. Ja, met de inheemse. Ja, je ziet het zelf. En dat was de eerste dag bij de kennismaking. En kijk waar ze wonen zelf. Die mensen hebben niet eens een stukje grond, hè. If you go drape, is dat denk dat nou een dorp. Wat kan die op voeding? Kode na nga wasma drape fu Palisadeweg. Da as may yepeng tak ay kwa presija suara na mijari. Bawa oso ja. En dis de may baw. In dis de may tang bayarda. Waar de DC zelf daar is gegaan. Recent. We praten over deze regering. Ja, het komt in orde. Ja, met Tony Mimi de living. Precies zo dit aan hè. Precies zo dit aan. Noem je dit een huis? Ano ako zo. Maar die mij survive, die mij overleven. Die man nog maar een boeren ko ja. Maar ze gingen meer om de ontwikkeling van hun crews.
Ja? En dan moet hij die eerlijk. Desondanks de konja, de denk ik dat de Bofet Assembly die de Marone ook toe. Sorry dat ik taking zo. Ja toch, want er zijn geen Hindustanen en Javanen. Oké, bos Javanen noemen ze Indianen hoor. Dus dat net die naar binnenland. Ik praat zeg over binnenland. Ja toch, waar inheemse en Marone daar vandaan komen. Ja, en van recht denk je aan Maron. Omdat nou een VP nou een Maron, of politici zijn Maron, of ministers zijn ook Maronnen daar. Dat, als het ware dat ben je kan een minister, een minister toch? Dus minister van inheemse zaken. Goed, dat zo bij wezen. Ik versta sarcastisch, hè. Maar als het kan, waarom niet? Dat is er boven de ingi toch? Maar dat zou niet racistisch zijn dan. Zou het niet etnisch zijn. Zie je? Dan zou die scenario nu naar voren geschoven worden, toch Matthee? En in de meeste gevallen, wat ontwikkeling betreft, wat scholing betreft, wat onderwijs betreft, dan wil ik je één ding zeggen. Men praat over onderwijs. Dan praat we nog steeds over de inheemse hoor. Anderen vinden geen plaats, omdat er geen meubilair is. Maar minister voor onderwijs, Ori en president, ja, goede scholing. Internet, migado stroom no drape toe. Stroom no drape figwa sa wari na bakal zot internet yo pod desma. Kode eerlijk, om mijn precies na stroom. Ja toch? Geen meubilair. Geen meubilair. Eerste klas, kijk. Dit is een voorbeeld. Dit is niet een voorbeeld, dit is een bewijs. U ziet het duidelijk toch? Kijk, ik schrijf. Het is eigenlijk voor de eerste klas, de basisschool, eerste leerjaar. Eerste leerjaar hoor. Dan moet tegen je, kijk op kwitantie hier. Dat de school zelf niet genoeg voorziet van schoolboeken van de eerste leerjaar. En kijk hoe ouders moeten betalen hoeveel. Om en bij 200 SRD. Nee, want dat naar goed onderwijs. Come on. Lipe gratie en grote, dit zijn puur bewijzen toch? En het is recent, ik bedoel wat datum hè. Alles wat we doen moet je kijken naar de datum. Recent opvoer dit toch? Laatst heeft de ouder dit moeten betalen. Je hebt scholen die een toiletreiniger hebben, last dan toiletpapier. Pe uno bisa bashandat voorzien. Snapt u? Dit zijn de zaken wat daar in feite ook zijn afgespeeld als het gaat om inheemse. Niet alleen drinkwater en zo. Ja toch? Daarom, als ik direct mag komen, want ik vroeg over drinkwater van de inheemse. Daarom hebben wij dan, niet ik hoor, ze hebben dan een groep dan opgericht in oprichting, waar ik me heb geparticipeerd ook daarbij. Met name de bezorgde burgersorganisatie van Suriname in oprichting. U ziet hier de datum, Paramaribo 11/2/2025, recent. Ja toch, want we zijn in 2025. En er is een brief verstuurd naar de vicepresident. Laat me beginnen bij de vicepresident. En ik zal het willen oplezen voor iedereen. Aan de vicepresident van het Republiek Suriname ZE de heer Ronnie Brunswijk betreft spoedonderhoud ten aanzien van SZF, BZV, BASU verzekerden. Ja toch? En als er sprake is van SZF, BASU verzekerden, waarom dit regel? Omdat een BZV zelf, voor een BZV-kaart, waar we vroeger een minvermogenkaart hadden. Hè? Vroeger was het minvermogenkaart en iedereen kon het krijgen. Zonder te bedelen. Maar voor een BZV-kaart moet men gaan bedelen. Ga naar de gemene landsweg, dan gaat u zien hoe lang de rij is. Dan moeten ze achter gesloten deuren staan met een politie als bewaking. U moet dat een keertje gaan bekijken, bezichtigen. Dan gaat u zelf zien. Dus is dat denk dat na gedetineerde Esuku verzekeringspasje. Gedetineerde Esuku ondersteuning voor goed gezondheidszorg. Dit is de eerste. SZF, BZV, BASU verzekering. Dat het een must is. Het is
in het wetboek dat goed gezondheidszorg een must is, gaan na in het grondwet van de Republiek Suriname, is een must. Ja, en ik hoor de vicepresident en de president zeggen van ja, goed gezondheidszorg, betaalbaar gezondheidszorg. Nou, mooi woord toe is lastig gezegd, want anders de man op dit knap in de reet, we zijn bedelaars geworden, niet alleen voor pakketten. We zijn ook bedelaars geworden voor verzekeringspasjes. Snapt u? Ten tweede, financiële bijstand voor sociaal zwakkeren. Ja? Luister goed, financieel bijstand voor sociaal zwakkeren en mensen met een beperking. Ja? Ik ga u hier een foto wijzen. Ik ga een foto wijzen en je ziet hier, ik heb het niet laten uitprinten, een klein meisje. Ja? Een klein meisje. Ik schat haar 7 tot 8 jaar. Zij is zo geboren. Ze heeft een beperking. Ja toch? In feite moet iemand de naam even dingen hoor. Helpen. Maar deze meisje dient bloed te nemen elke maand. Ze moeten elke maand betalen. Ze hebben het geschreven voor mij, hou me ten goede hoor, vergeeft u mij. Maar het staat ook hier geschreven hoor. Het is geen leukemie, is een ander naam hoor, is een ander naam. Ja, wie zal het wel noemen. Ja, ik ben geen arts. Maar ze hebben me toch gezegd. Ja, ik ben even die naam ontgaan van die ziekte. Dus het is iemand met een beperking. Ja toch? Dat kind is zo geboren. Die ouders kunnen het niet permitteren. Daarom vragen ze naar financiële bijstand. Mag het niet dan? En is het dat ze per week 2 tot 3 keer moet gaan? Ik denk elk maand, als ik het goed heb hoor. Elk maand dient ze dat bloed te nemen, welk zij nu dan in feite al gewend is. Ze is al gewend. Ja. En het mooiste van de grap, de ouders hebben goed contact met mij. En dat meisje heeft het teen ook verloren. En dat komt door in feite een infus die ze aan haar hebben gegeven bij haar voet. Een verkeerde infus, waardoor ze een teentje heeft verloren. Want 2 dagen na die infus is die teen dan voet dan opgezwollen. En men heeft gezegd dat ze direct moet opereren. En toen zei die vader van, maar dat kind heeft 2 voeten. En de voeten, hoe komt het zo? Dus ze hebben gevraagd van nee, dan moeten we het dekken. En dan moet de ouders payeren. En hoeveel was dat bedrag? Ik zou het niet weten, maar ze hebben wel hier aangegeven dat ze dan moeten betalen. Ja? Want ze waren tijdens een intensief behandeling in de kamer, tijdens een bezoek. Kijk, ze hebben het hier geschreven hoor. Zag die vader een infusnaald bij haar voeten. En hij vroeg waarvoor het is. En de dokter zei dan, het is een pijnstiller. Maar dan na een paar dagen was het opgezet, waardoor hij moest opereren voor kort een tientje. En waar is dat gebeurd? De AZ of? Ik denk ja, want het was daar, het moet bij de AZ zijn. Kijk hier, ze heeft een teen nu verloren. Dus, met stak afvet abasiki die ze maar doen. Die mensen kunnen nergens gaan. Daarom die financiële bijstand. Je hebt een andere persoon, ook 17 jaar, ik heb het ook die, ik denk, ze is zo geboren hoor, met een beperking, ook leukemie, hoe ze het noemen. Ze is traag. Snap je? Ik eerst dat ik abchino erbij of zo. Ze is nu 17. Die ouders hebben gevraagd naar financiële bijstand. Nee, maar ja, dit is maar goed. Is het dan niet bewijs genoeg dat deze kinderen, we praten over kinderen, ook moeten genieten van financiële bijstand? Want de ouders zijn roko, 2, 3, nee, kom uit. Zo lees naar money de goleni. Voor beschermde kroos. Daarom de financiële bijstand voor sociaal zwakker en mensen met een beperking. Je hebt bij de inheemse
Een bewoner die, ik heb het zo net gezegd, een bewoner die van die vies en vuile goudwater heeft verdronken, moest gaan opereren. Hij is nu arbeid ongeschikt. Ja toch, arbeid ongeschikt. En mij zoeken financiële bijstand heeft zelf betaald voor een dokterverklaring. En we zoeken money voor bij en toch de man een ging financiële bijstand. Zo heb je ook een ander Indiaans broeder Rome tegen die naam Sariman. Nou, wat ook laat ik me ook toe. Ja toch, ik ben die na vergadering verleden. Die man heeft 2 ribben verloren tijdens Roko. Bijna allemaal lasse voetu, want oru kaping. Tijdens Roko. Ja toch, allemaal scoren. En hij zoekt naar financiële bijstand. En mag je wajari bakadat. Hij kan niet eens naar de dokter voor controle, want hij heeft zelf niet een BZV-kaart. Wat is zo moeilijk? Daarom had we de regel. Maar, ik kan u zeggen hoor, daar bij de gemeentelandsweg, BZV-BASO afdeling. Er is ook een BZV-BASO afdeling daar bij het kabinet van de vicepresident. En ik kan het staven. En die unit, de spoedunit. Weet je wat een spoedunit betekent? Voor deze mensen, arbeid ongeschikt, is zwanger, of in het ziekenhuis. Maar geloof me, er komen stapels daar van partijen die aan de macht zijn, die niet eens voldoen aan de procedure, alleen een ID-kaart. Omdat het een opdracht is van de president of de vicepresident. Dan moeten ze gefiateerd worden. Daarom kies de BZV-BASO. If je nou een brief go in a san funikeri, a journalist funikeri, dat je luku. Maar put ons aan een page. Als je overheid werk wil, stem op deze partij. En dan tegen morgen soort partij. Als je BZV of BASO, stem op, kom joinen. Ja toch? Als je overheidsbaan wil, dat is hun modus operandi, hun politieke modus operandi. En daarom de financiële bijstand. Ja toch? Dan heb je dan ten derde beschikking toekenning financiële bijstand. Wanneer ik praat ik met bewijsmaterialen. Hè? Mensen, regel 3 staat hier geschreven, beschikking toekenning financiële bijstand. Ja toch? Kijkt u hier. Anno 1, anno 2, anno 3. Ja? Maar dit zijn allemaal bewijsmaterialen. Want mensen met een beschikking lopen. Mensen lopen met een beschikking toekenning financiële bijstand. Maar nooit de kiesmoney. Nooit de kiesmoney. Is er dan nu geen tijd om dit aan tafel, om in dialoog te gaan met de zittende regering nog steeds? Het moet kunnen toch? Want de matak de may rokanga alasma. Sa wacara code tot ontwikkeling, sa wan verandering. De may rokanga alasma ongeacht welke ras, welke kleur, welke religie. Leugens. Dit zijn leugens. Dit is bewijs. Leugens. Daarom hebben de bezorgde burgersorganisatie van Suriname oprichting gevraagd voor een onderhoud. Omdat het nijpend is. Het is een fundament van een burger van Suriname. Hier heb je nooit de manotjes wamon. Ja? Nooit. En we praten over beschikking toekenning financiële bijstand. Dat staat ook hier geschreven. Is dat wat dat jouw beschikking? Dat wat dat kindjes monitor. Het is goedgekeurd. Je hebt nu domeingrondzoekenden. Migado kijkt u hier. De organisatie Algemene Belangenorganisatie Suriname. Domeingrondzoekenden. Ja toch? Dan praten we weer over de inheemse. Ik had het zo net als het kan voor de overige landbewoners van ons. Moet het ook kunnen voor de inheemse toch? Ziet u hier? Een lijst van de inheemse. De ABOS die opereert landelijk, werkt voor iedereen, ongeacht welke ras, welke kleur. Is dat om mijn grondzoekenden zijn? Weet je hoeveel grondzoekenden er nog zijn? Maar we jeren
Minister 1500. President schrijft eigenlijk deelbeschikingen uit. 2500. Laat me u eerlijk zeggen. If dat bij waar, dat is aan die snobodetto. Net dame luister eens. Waarom? Laten we een grondig onderzoek doen. Dat is een politieke modus operandi. Voor je go stem, voor de man go stem naar de taputa. Terwijl in een landhervormingsdecreet artikel 1a, hou me ten goede, staat duidelijk geschreven. Elk Surinamer die woonachtig zijn in Suriname, of elk lichaam die een rechtspersoon hebben het recht voor een stukje domeingrond. Anders schrijft dat bij elk minister, anders schrijft dat bij elk man en vrouw, maar die de man praat sabaku sumafeli. Maar dat is politisch. Ja toch? De beschikkingen zijn maar rekenen uit om te lezen. Het zijn stichtingen die meerdere gronden hebben. Het zijn mensen die ook tientallen gronden hebben. En ja, de wet zegt ons, een burger heeft recht op bebouwing en bewoning, tuinbouw, landbouw, veeteelt en visserij-industrie, indien het tot ontwikkeling gebracht kan worden door belanghebbenden. Zo niet, moet het teruggetrokken worden. Dat staat ook geschreven. En ze moeten binnen 6 maanden een dingen krijgen toch? Een antwoord. En laat me nu zeggen, dit is wat gaat om grondzoekenden. Het krioelt nog steeds in Suriname qua domeingrondzoekenden. En dat zijn bewijzen toch? Ik praat met feiten. En ik daag alle politici uit. Ano te verkiezen bari de wan kota katal? Nee. Snapt u? En dan heb je dan een andere jarenlang afwachting, grondaanvragen en beschikkingen. Ja toch? Motegi wan sani. Fos mi gota papel disi. Isa? De man lo bari toch? Ja, last president, minister voor Owetak, ze willen. Tadi mau meki, wan toren no? Appartement gua loog toe no? Of een reuzenrad. Ja, laten we zeggen om en bij. Toch? Motegi wan sani. Ik heb gezegd, je hoeft geen huizen te bouwen voor Surinamers. Surinamers zijn niet lui. Je moet alleen maar weten wie je die gronden geeft. Ja toch? Je kan die was massa abikaba, was maar lek yogi, was maar lek om de drasa de drape. Hoe de eerlijk, maar kijk hier. Men praat over huisvesting. La jaar in jaar uit, regering uit. Look ja. Weet je hoeveel mensen lopen met een aanvraag van volkshuisvesting voor een woning? Als zij bouwen, als zij bouwen, wat denk je zie? Dat zeg ik. Stimuleer de samenleving te doen aan zelfbouw. Precies zo hoe je ze onderdrukt om zelfredzaam te zijn, stimuleer ze om te doen aan zelfbouw. Hoe doe je dat? Om hun een stukje grond te geven. Waar of niet? Geef je ze een stukje grond en moet je van Saranaman tang. Mijn broeder, Saranaman bouw is nou een afbraak dogo bouwen voor si bakada dos pardo bouw safri. Hoe Saranaman na jarusma ook toe eren. Nu die nog aan dat strelibi in bepaalde weken, no? Dat trouwens bouwen stok of box schelp zijn. Deze er voor zoeken money go doen. Dus de man de grond. De man de grond. En dan heb je nu aanvragen, toch? Aanvragen, luguja. Aanvragen zat. Niet voor niemand daar is er hier geschreven jaren aan afwachting grond aanvragen. Er zijn meer hoor. Er zijn meer. Maar dit zijn voorbeelden. Dit zijn bewijsmaterialen enkele. Er zijn meer. Je ziet hier een hele stapel. Ja toch? Er zijn meer aanvragen en het blijft op aanvragen. Is het dan geen tijd om in dialoog te komen daaromtrent dan? Huh? Je klets, een regering klets, president hij klets. President heeft gezegd toch, elk 18-jarige, op dit 21, mij 18-jarige, aan de grond, aan de landhervormingsdecreet, 21 jaar hebben recht op een stukje grond. If inotje zijn, in Guakrutu Bakra. Dat heeft hij gezegd. Wij hebben het niet gezegd. Maar smatjes den gronu. Nee, eigen friends en family. En de mannen masap om een grond kaba en ik kan je bewijsmaterialen geven.
Ik werk met bewijsmaterialen. Ja toch? Zo heb je aanvragen. En dan nu heb je beschikkingen. Laat ik u één ding zeggen, meneer. Ik heb hier mensen. Toch? Mensen lopen met de beschikking. Mensen lopen met beschikkingen. En ik heb ze hier. En het blijft bij beschikking. Dus, de man heeft een beschikking. Maar de man is maar chagro. Reden waarom? Laat me u zeggen waarom. De man heeft beschikkingen. Maar de man is chagro. Zijde, omdat deze gronden collectief zijn verdeeld. Want im stem nam tapu. Dat mij chiswan grong. De mij chiswan grong. Ja. De mij chiswan grong. Maar de no sapa gronde. De no sapa gronde. Lukuya. Anderen blijven bij bereidsverklaringen. Ziet u hier? Bereidsverklaring. Ja toch? Een bereidsverklaring. Je ziet hier BV. Dat is dan de BV. De Shitaki, het blijft bij BV. Kijk hier. Er zijn meerdere stukken. Oteng ik controle een beschikking. Want je hebt aanvraag. Dan heb je dan de BV. En in de landhervormers de Christa duidelijk is die binnen 6 maanden dienen ze dan publiekelijk in een advertentieblad antwoord te krijgen. Dat de cashier de dingen comfort. Dan je kiest een BV. En BV de bepaalde eten welke ze hebben gedaan. Want je hebt het aanvaard. Toch? Je hebt het aanvaard. De bepaalde belastingdienst, centrale bank voor kies een beschikking. Maar dan dat BV. Tang. Hij vervalt, want de BV vervalt ook net als een aanvraag. Ja? Of trust mij even naar beschikking van groep. Where the hell are we going? Waarom lieg je dan? Dit zijn feiten. Snapt u? Het zijn feiten. En dat heb ik meteen toch sma op beschikking. Sma op beschikking, maar die nog sa pede grodi. Of sma op beschikking, maar na grope trama op bereidsverklaring en tapu. Dus er is sprake van dubbele gronduitgifte. En daarover men praten met de VP toch? Want GBB wordt toch beheerd door de ABO? De president heeft toch ook een ander minister gezet qua gronduitgifte? Je werkt toch met iedereen? Je praat toch met iedereen? Je hebt dan een brief gekregen. Waarom heb je dan niet gebeld? Waarom praat je niet met die mensen dan? De meneer Lauto. Laat ik u één ding zeggen, meneer Nibrada Krishna. In Obribi, er zijn mensen ook. Mensen. Je ziet hier. De familie Helder. Weet u wat dit betekent? Weet u wat dit betekent? Dit is een hypothecaire uittreksel. Komt uit glis. Je krijgt het alleen maar bij glis. Padede. Bijdrage over. Ching moest doen aanvraag, want het gaat om grondhuur. En het blijft nog steeds weer bij aanvraag. Maar het is toch bestaan? Nou, erfgenamen toch? Waarom is overdracht ook zo moeilijk? Zo heb je ook de familie Wolf van Para. Zo heb je dan ook de familie Verber. De familie Verber die desondanks overdracht met verdeling. Kijk hier. Ja, ze hebben zelf een audiëntie gevraagd. Wanneer ik praat ik met bewijzen. En deze stukken zijn ook daar bij domeinkantoren. Deze stukken zijn ook bij het kabinet van de president genomen door de heer Bisumbar. Wat hebben ze er niet gedaan? Code eerlijk, is het transparant? Wat gronduitgiftebeleid betreft? Nee. Ja? Waarom kunnen wij dan niet in dialoog komen? Omtrent deze soort knepende problemen. Want Tamara, wat mij gaan agrong? Tamara, de mij die de egisma. Ja toch? En ik heb u bewijs gegeven, hypothecaire verklaring. Zo heb je ook op, dit is op Zorgvliet hoor. Dit heb je op
Een stichtingsrevenning. En een stichtingisering, waar grondhuur niet te verkoop is. Je betreft voor 40 jaar. Wist je nou een stichting? Je betreft voor 40 jaar, je mag het niet verkopen. En de mij go tek afkati. Afkati schreef toen niet, go terug baga. Want na money de mij luku. Terwijl een domeingrond. Want het staat duidelijk ook geschreven, er is een presidentieel besluit. Weet je wat een presidentieel besluit betekent? Dat het terug in de boezem is van de staat, want het was van nu Amsterdam. Van Amsterdam, gemeente Amsterdam. Gemeente Amsterdam is er niet meer. Ja? De president heeft getekend, dan mag je niet van die president horen die wijlend is. Maar hij was president geweest, is een presidentieel besluit. Dan krijg je nu 2 partijen of honderden partijen met hypothecaire verklaringen. Dat is zomaar fout. Naar de belanghebbende fout of naar desbetreffende instantie fout. Laten we even eerlijk met elkaar zijn. Al die politici die daar zijn, allemaal. Ik daag ze uit. Omdat velen van hun de wet en de rechten niet kennen. Ze hebben geen waarde en normen. Want zo is hun karakter. Is alleen maar eigen belang. Net zoals een parlementariër betak Anoa Augustat Welibi. Dis Anoa Augustat. Een president en een vicepresident uit de goed of criminelen. Zo staat niet dan. Jongen, denk eerst voordat je wat zegt. Is puur hypocritisch en narcistisch. Men denkt dat deftige woorden moeilijk is voor iedereen. Maar nog ja. Zo heb je verder mogelijke spaandiensten qua grondaanvragen binnen desbetreffende. En dat is een mooie, ja toch, waar men bang is voor de ABOS, waarom men bang is voor meneer Atencio als politicus. Want ik ben een sta in de weg, toch? Ik ben een sta in de weg. En ik zal altijd een sta in de weg zijn. Kijk hier. Mogelijke spaandiensten. Broeder Krishna. En het zijn ook politieambtenaren, hè? Het zijn stukken van politieambtenaren en militairen ook erbij. Ja? Er is een geval gebeurd. Daar op Friedrichshoopweg. Je hebt hier de familie Batja. Je hebt hier de familie Wouters. Ja? Je hebt hier de familie Kasnawi. Luku. En die meneer attention voor de racistisch. Luku sok neng aikari. Hindustan, Creool, Javaan. Ja? En er zijn meerdere stukken. Kijkt u zelf. Deze mensen hebben BV gekregen. Bereidsverklaring. Een bereidsverklaring. Pedemango investeert. De familie Batja heeft geïnvesteerd. Bijna 90.000 SRD. Pranse Sobana Bong. Want men zegt men wil de agrarische sector verhogen, toch? Je hebt je maar kans. Jullie hebben die mensen dan een stukje grond gegeven voor tuinbouw. Ze hebben BV gekregen. Kijk, wanneer ik praat, lieg ik niet. Minolobi legisma. Ziet u hier? BV. Wat hebben ze gedaan? De man prani 90.000 SRD de investeer. Aanvraag naar een investment ba. Want if je actie wat grond aan. In landmeter. Is dat podira landmeter dit. Die verzoekschrift. Ja toch voor mijn figuratieve kaart ook toe. In Guadomein administratiekosten. Wel, ze hebben die grond weer ingetrokken hoor. Dat de man go giwan buitenlander, een Canadees. Terwijl al landhervormingsdecreet taki. Ja toch? Elk vreemdeling die het land met metteroen verlaat, verliest al hun rechten. Dat schreef je in een landhervormingsdecreet. Dus als je nu een Canadees bent, dan moet je die grond dan terug afstaan. Maar als ze agron serie gides masay do fade may karde masay tek gro dai ser baka in €1000. Die real estate eigenlijk. Ja.
de real estate model is aan dat. Deze mensen zijn daar gegaan. Toen ter tijd ROGB, recent nog met mijn persoon samen bij deze minister Forswijk. Eerder ex-minister Pokkie, eerder ook, hoe heet die Hindustaanse minister van de vorige regering. Ex-minister Pokkie was al bezig met mij, was hij 50% aan het werken, maar deze minister Forswijk die zegt van ja, het komt een goede samenwerking. Ze hebben die stukken, zij heeft deze stukken, minus patroon. Kabinet van de president heeft het ook, minus patroon. Ziet u? Dus deze zijn in feite dan de nepende vraagstukken. Dan vraag ik mezelf af, niet brada. Vraag ik mezelf af. Heeft meneer Atensio gezondigd? Als sociaal-maatschappelijk werker, als politicus, als voorzitter van een belangenorganisatie Suriname. Heb ik gezondigd? Moet het niet Suriname eerst zijn dan de rest? Nee? Kan de nadis de moment doen aan mijn brada? Ik sta open. Kan de want cheer me, lek van de cheer de brada of me, voor Piki Saron. Sa kom op, want dat grond de rechte vraagstuk nog maar los op. Sa kom op, omdat de nog maar rokot op de egi-pressie. Ja toch? Kan de want cheer me, lek de Marone broeders voor me, tap de goudmijnvelden, sa no wan go furu. Maar de man de in depressie, de man kweki, de man gro, dat de man de man lek voerman, dat de cheer de jongman drapen. Dat zeg ik daar. Dat kan doen. Omdat Surinaams volkslied zegt, heri libite na de wisa fetigis ranang. Heb je een probleem met mij? Doe wat je wilt doen. Heb je juridisch een probleem? Breng de VP naar mij toe. Stuur me naar de rechterlijke macht. Maar dit zijn keiharde bewijsmaterialen. Ja toch? Dit zijn keiharde bewijsmaterialen. En deze brief, je kunt het kijken. Je ziet het zelf. Niet door meneer Atensio alleen getekend, hè. Moros, maar bij meneer Atensio heeft geparticipeerd. Omdat het gaat om bezorgde burgers van Suriname. En ziet u hier? Dit is nou origineel. De 11 februari adoro vice-president en president. Ja toch? De in elkaar de man komt. Wel, de ABOS gaat het nu overnemen. Dan gaat de ABOS nu een brief richten. Toch? Ook hetzelfde. Ja? U ziet hier CC-president. Dus nog dit toe. Maar daar met Bikita. Afvalk no actie money. Afvalk no actie pakket. Afvalk actie de fundament. Dat de actie. Ja toch? Dan gaat de ABOS nu ook een brief richten naar de vice-president en de president. Tegelijkertijd we doen dit rare poli man. Dat if they no want niet toe toch? If they no want niet toe. Dat hem naar de boos dat kwam boos worden in congres ook kom. They kan doen say one. Ja, iwan zit wan complexie van Ifridua de zet dat op dat. Want verkiezingen nader. Ja toch? Iwan go kondig aan, wan no toestand go kondig aan. Maar we sorry dat na volk het tak no. Meneer Atensio, natuurlijk, Abedewashwitaki. Ik hoop dat de kijkers ook hebben gezien wat de problemen allemaal zijn, waarmee niet alleen de Indiaanse bevolking, maar ook Suriname te kampen heeft. En meneer Atensio, natuurlijk wil ik ook succes wensen met de stichting. Een opkomende stichting natuurlijk voor de ouderen. Maar natuurlijk, denk je dat het wel mogelijk zou zijn om zo'n speciale stichting te maken voor de mensen, de Indiaanse broeders en zusters? Want we zien dat ze altijd zo uitgezonderd worden voor alles. Ja. Goeie vraag, maar in elke vraag dient er een antwoord te zijn. Ik heb het net gezegd. Het zijn niet alleen maar inheemse. Ja. Het zijn Hindustanen, Javanen, Kriolen die hier hebben getekend. Meneer Atensio heeft ook geparticipeerd, ja. Als bezorgde burger. Ja toch? Dus, het gaat niet alleen maar om de inheemse.
Het gaat om de totale Surinaamse samenleving die nu gepaard raken met dit soort noden. Snapt u? En if de mano yeri, dan zijn ik guanga safri musma guanga tranga to. Het kan ook op Richelieu to, die de man bewa yeri. Het kan toch ook op Texas, die de man ontruim de smago de na bewa yeri. Het kan ook op Leiden 20 to. Het kan ook voor de straatventers. Wat kwa kumarak is toch ontstaan door meneer Atensio. Maar als je meneer Atensio niet drape, ano de van nou doe? Meneer Atensio zegt altijd, je kan ontruimen, maar je moet eerst weten waar te accommoderen. En als je dit nu ziet, en het zijn burgers van het land Migado, ja toch? Dan moet je een open oor hebben en een oplossing, een middenweg proberen te zoeken. En als het niet kan, en als de bewustwordingcongres wordt gehouden, dan wordt iedereen ook uitgenodigd. Zelfs de oppositiepartijen. Zelfs de partijen in de coalitie die naar de oppositie zijn gegaan. Want hun gaan hun spierballen ook moeten tonen. Dat ze een uitnodiging hebben gekregen. En wat zij erover denken. En wat zij denken de oplossing te zijn. Gaan ze samen in battle met de bezorgde burgers. Of met de Algemene Belangenorganisatie van Suriname. Ja toch? In battle met deze hypocrieten en narcisten. En laat me één ding verklappen. Ja? Ik ben een politicus. U was laatst gegaan, u weet van welk huis ik kom. Als ik me nu distancieer, als ik me nu parkeer, zijn de aanleiding van deze onderdelen. Meneer Atensio vecht niet voor een partij. Meneer Atensio vecht niet voor een voorzitter. Maar meneer Atensio vecht voor het volk. Ja? En als ik nu moet komen citeren of zien dat er een convenant is getekend met een zittende partij in de coalitie die deze aspecten beheren. Een convenant is een samenwerking. Ja toch? Als het kan voor jouw friends en family, dan moet het ook kunnen. Maar if anomang, if mamus beki ete, wat moet ik dan anders doen? Het is het stem van het volk, niet het stem van meneer Atensio. Dan ga ik moeten luisteren naar het stem van het volk. En if het stem van het volk, tak jongen, meneer Atensio, die kompas, die richting, want we hebben geen enkel voordeel daaraan. Terwijl het gras groeit, sterven de paarden. Terwijl de maar uittak, ja, pakketten uit India. Belachelijk hè? Pakketten uit India. De president. Maar was het niet de president die recent, laatst, voedselpakketten is gaan geven aan Haiti? Ja toch? If unogi Haiti nyam, saya go bidel Indiano. Na al die tijd na schijnheilig ibedu. Want if unusranan sa guduso gi Haiti nyam, omdat asap sana Haiti di demakira presiden. Uderlijk toch? Gi unu say de mek ubegi Indiano funya. Terwijl India schreef nanyang. If you go volg de documentaire. En dat is recent ook gekomen in van de instituut. Tak de voedsel sa de maar se drape lubues kanker verwekken. Na vervallen sa de maar se konja. Maar afvallig no actie dat die. En if uno di no samenwerking, dan mag je me kwalijk nemen. Mine tek monif Brunswijk, mine tek monif Chan. De man is sorgumi. Gado is sorgumi. En deze 10 schone vingers zal altijd schoon blijven. Iji? En dat maakt de mij vrede. Dat de mij maakt hij werk tegen. Dat if de man is nou, dat geef me nog 5, geef me nog een kans. If u not if van de Trump president, u klari ba. Wis aan de Trump president, u klari ba. Mine Jesuiti. Mi kring verstaan. Kan mine schoro universitair. Maar bagage, intellect, wil nog niks zeggen. Dat moeten we niet uit het oog verliezen. Ja? Zelf wat je voor 5e klas ay bouwen is wat drawing. Want drawing wil zeggen tekening, een bouwtekening. Met dat Engels toe. Ja?
Dat if amadat mabawa oso, dat we intellectueel, na mga bigi bagay na mabawa oso. Tegi mi no? Da mana engineering. You tegi mi no. Da luko omen doctoranders is doing na ina regering. Intellectueel toch? Bagage toch universitair, chipoti medal bare. Samiwango. Luko mi verstand. Kring moro dan de narcist en hypocriete. Daarom ik mij dag de politici uit. En als ik het laatste mag zeggen, mensen, 25 mei doro toch? 25 mei doro, laten we afrekenen. Nog een stem die een partij. Stem die asma, sa partij ei poti, toch? Sa ei feti voor de verkiezing, na de verkiezing, om je belangen. If inosidati, uno stem. Mi ei tegi, if inoside mandat, no stem. Mi kan tegi asanda. Want je hebt partijen met mensen die wel intelligent zijn, die werkelijk vechten voor jouw belangen. Dat desnoods, ik de mandat. Ja? Desnoods, maar mi altijd otanfiti. Ik ga plagisch blijven voor deze regering. Dankjewel, meneer Atencio, nogmaals voor uw tijd en dat u met Kulturo TV heeft gesproken vandaag in de studio. Graag gedaan. Kijkers, dat was meneer Atencio. Ik ben Krishna Lakpat van Kulturo TV en ik wens u een fijne dag verder. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Una de Westlandamang, vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana.